E tem outro informe, a localidade de Aruba honga um rol grande no estabelecimento de Tiano den Caribe. A observar no mesmo momento, o esforço não é visão que Aruba tem para Aruba sustentável. Toen we hier starten, het eerste jaar ben ik hier alleen naartoe gekomen en inmiddels hebben we 10 medewerkers, waarvan 7 mensen met een Arubaanse achtergrond. En een aantal van hen zijn zelfs speciaal voor het instituut teruggekomen naar Aruba, omdat ze eindelijk de gelegenheid hadden om op niveau te werken aan energievraagstukken in dit deel van de wereld. En deze mensen die zijn dus actief in projecten voor Aruba, maar ook vaak in projecten voor de andere eilanden. A área de energia sustentável é uma área muito difícil para observar o executivo na mesura. Mister tiene na conta que o câmbio na aqui está necessário para carga e desenvolvimento mundial e baixa e dependência de fuel oil. Ik denk dat dit onderwerp is een complex onderwerp. Het is heel uitdagend. Je moet daar een lange termijn visie voor hebben. Het heeft niet meteen resultaten, dus dat is vaak voor de mensen, de bevolking, is het vaak niet zo zichtbaar. Maar wij hebben de overtuiging dat dit voor Aruba, maar zeker voor eigenlijk de hele regio, en dan heb ik het niet alleen over de eilanden, maar ook over het vasteland. En eigenlijk uiteindelijk voor de hele wereld is dit de enige weg die we kunnen gaan, is meer met duurzame energie omgaan, werken. Ook zuiniger met energie omgaan. Dus alle energie die je niet gebruikt, hoef je ook niet te kopen. Dus dat zijn hele eenvoudige oplossingen om te komen tot betere energiehuishouding. En vandaar dat zo'n project als voor de overheidsgebouwen, waarbij we een assessment hebben gedaan, in feite geen kosten heeft, terwijl het wel rendement oplevert. É importante para a consistência e a comunidade riba, of conscientizar a comunidade riba é esforço chiquito que contribui para baixar o consumo de corrente. Entre outros, para pagar arco de uma oficina Orcubai Casa e uma ação simples que lo faz uma diferença grande.